Nee, wij zoeken ook fietsen. Want je ziet net met de fiets hier naartoe gekomen, hè? Met de klompen aan. Ja. Ja. We de fiets hebben. Of heb je... Kent je onderweg van de televisie? Ja? Oh, ja. Ja, dat zien wij. Kom binnen. Hé, maar... Jij woont hier. Ik woon hier, ja. En jij doet geen fietsen maken of zo, hè? Ja, ik heb kwart aan de fiets voor de lobby, ja. En de fiets wordt geen net op een fiets gehoord. Dat is wel een hele bijzonder, hè? Oh, ja. Dat heb ik er nog meer. Zullen we er eens... God geeft van mij? Ja, hoor, dat heb ik. Ja? Welke stuur? Nee, niemand. Niemand? Nee, want wie zoeken ook net fietsen? Ik denk, wat is dat voor een knappe kerel? Ja, Voetbalkampioenschap van dan komt de klompen weer aan. Ja. Waar wordt je naartoe geweest? Mijn dochter zo met kinkertjes. Oké. Is het niet veel te... Ik moet net zeggen, is het veel te warm om stijl? Nou, kijk heen. Deze is van, deze is nu 87 jaar. Maar... Dat is van een vrouwke. Dat heeft toch gewoon, daar worden 3 vrijgezellig. En die hadden 2 herenfietsen en 1 dame. En de dame heb ik 2 jaar over moeten doen ergens gekregen. En waarom moet je hem zo hier hebben, de fiets? Ja, dat vind ik nostalgie, hè. Ja, dit is Dat fantastisch. is nostalgie, hè. En loop je nog fijn? Kon op een fietsen. Ja, dat heb ik net gezien. Ja. Met klompen en al, zoet je erop. Ja, dat heb je nog voor 100%. En je doet een beetje fietsen maken, zo? Zo gaat kloten aan de fiets ook nog, ja. Gaat kloten. Gaat kloten aan de fiets, zo goed, dat is verkennen, hè. Want dan moesten ze niet precies maken, hè. Komen ze niet meer terug. Dat is weer gewerkt. Hey, dan moet je moet wel niet het geheim verrooien, hè? Nee. Nee. Want nou huren ze dat en dan denken die mensen zo van, oh ja, en daarom moet ik steeds terug met de fiets. Ja. En de rest zit hierachter. Dat is de woord met winkel. Dit is de winkelfiets. Dat is de winkelfiets, hè. Ja, dan moet je wel erin doen, hè. Dat snap je. De warm meteen. Ja. Heb je die altijd gewoond? Nee, ben ik getrouwd. Je ziet je getrouwd? Ja, mijn vrouw is al 25 jaar oud. Oh. Dat is een zeer slechte week. Moet je meneer komen wonen. Mag je het vertellen? Ja, De man 45. de buurman. De buurman 44 jaar. De vrouw 51. De man die hebben 38. Die vrouw dan hebben 51. En die vrouw dan hebben 52. Toch niet allemaal aan hetzelfde, of wel? Ongeveer wel, ja. Ja, ik kon ze toch wel zeggen kanker. Hè. Heb je er nooit een verkloring voor gehad? Ja, ik heb... Gaat in de grond of wat? Zusje van mij heeft 2 dingen in Amsterdam. Internisten. Ja. En die worden genoemd zoeken. Ja, wat heb ze dan? Als ze doet zoeken. En dat weet het. We weten hoe het is van kanker gekomen en van kanker gestorven. Allemaal, hè. Dus je wilde liever niet weten? Zoals ze dat gaan hebben. Ja, dat is ook wel weer zo. Ja. Maar je moet het al 22 jaar zonder oog echtgenoten doen. Ja. Ja. Doe niet meer, maar ja. Hè. Weet toch, hè. Ja. Was niet altijd, hè. Ja. Heb je er vroeger mee gewerkt met die apparaten? Nee. Nee? Nee, die heb ik natuurlijk zijn staan, hè. Als ik eens gaat zijn staan, dan gooi je het erbij, hè. Voor je op te komen, of zo. Dan heb ik dit, ja. Want dat is een A-ding, dat is een korte. Een korte moeten doen, die. Deze is de korte minuut. En wie werkt dat dan? Ja, het persing ervoor, hè. Kijk. En die heb je niet, hè. Kijk die 2 pin. Dan komen de kwart tussenin, hè. En terug deze eruit. Ja. En dan loopt ze er neven. En die stangen door achteraan, waar zien die dan voor? Dat het groen wegkomt. Och, natuurlijk. Er zit ook groen aan. Ja. We moeten het maar allemaal weten. Wat heb je vroeger gedaan? Spoor. Het spoor. Ja. Dus 34 jaar. En met 55 goed gezeten. Hey. Maar ja, dat is wel een beetje... Dochter wordt een beetje kwarte baas. En, dus die had wat kunnen regelen?
Ja, de dochter, met ja. de voet op de tafel. Met de voet op de Met tafel? de voet op de Ja? tafel heb ik gehad. Hij wou me niet laten gaan, de baas. Die zei, ik vast. En wat heb je gedaan bij het spoor dan? Controle voor personen en goederenvervoer. Was dat leuk werk? Ja. Ja? Ja. Had je dan nog gratis reizen met de trein? Ja, Ja? nu nog een beetje. Ik Aha. geloof 350 euro of zo, ik weet het niet. Ik reis niet. Nee? Hier is het goed. Dus hier staan die aaien, hier staan die andere. Ja, het is misschien een beetje duister. Dan heb ik hier nog eerst de dingen ervoor gezet hier. Als mensen kijken wat die nou in de pungel steekt. Kom maar eens kijken, jong. De pungel? Ja. Kom maar eens naar binnen. Zus, je kunt ze nog opnemen, duister. Wat doe je dingen? Daar staat een luke neer. Deze. Daar is een luke neer. Die had een versnelling, hè. En vroeger hadden ze geen versnellingen, hè. Dat weet er. Ja. Ja. En wat hebben ze gedaan? Hij had er aan allebei de kant een tandwiel. Dus één klein tandwiel en één groot. Dus als er nu een wijntje af moet, dan moet het rad even omdraaien. Of anders omdraaien. Vroeger hadden ze in de Tour de France die wielrenfietsen toch ook? Dan, voordat ze de berg op gingen, deden ze het rad omdraaien. Deze Hè? rad over, ja. En dat noemen ze een luke neer? Ja, daar heb ik een luuk gekocht. Ah, oké. Dus eenmaal in België zo'n kloten en hebben die allemaal gekocht. Maar door fiets je niet meer op? Hè? Door fiets je niet Nee, meer nee. op? En hier staan nog dubbele. Hier staan nog tandems. Ik kan er nog herkijken. Oh, wacht eens even. Niet de roeien, maar de andere die er langs stiert. Dat is ook een tandem. Dat is ook een tandem, ja. En een Hulenalde. Kijk maar eens aan de kantje op. Moet eens achterdoor kijken. En deze, dat is een burger, maar ik kan het voor fietsen, hè. Ja. Een beetje. Burger, een burger. En een Gewoon een burger. hele dure fiets. Dat heeft ook versnelling. Echt hoor? Dat heeft ook versnelling. En dat is niks. Nee. Nee, daar is er nog niks aan. Waar zitten die versnellingen dan? Ja, dat rijdt hij dadelijk als de jongen weet. Dus op stort ik niet. Och, je houdt wel fijn rekening met hem, hè? Ja, Dat de eerste tandems gaan filmen en dat de... Ja. Oké, dus nou het geheime over de burger. Kijk. Doe traps, hè. Heb ze getrapt. Dan trap ze ene keer zo terug. Dus dat. Dan heb ze een andere versnelling. Dat heb ik... Dat heb je nooit gezien. Nee, die ook niet. Ik heb hem ook nog gezien. Heb ik gisteren gekocht. Gisteren? Gisteren gekocht. Ja. Ja, met 6 mountainbikes. En die 6 mountainbikes zijn er nog, die kinderfietsjes. Dus ja. En de rest is weg. En er komen er regelmatig lui bij jou een fiets kopen? Polen. Polen? Polen, ja. Polen, die komen dat trekken. En joh. Dus, kijk, en daar loopt Marie. Dat is Marie. Oh, dat is Marieke. Ja, daar rijden we nog op. Dus niet met een keer erachter, je riet nog op. Nee, op het paard, ja. Oh, Ik heb, ja, dat is 40 jaar geleden met de koets gereden. Eerst het diploma gehaald, het koetsiersdiploma en toen met de koets gereden. En deze was er ook ineens van met de goed. en waar rijd je dan naartoe? Camping. Grote camping. Daar zit van alles. Wat wildrieën en zo. Of foto's maken. Dadelijk is het allemaal met foto's maken. Dus dat doet je ook hier, fotograferen? Nee, die wiever of die kerels met de kinderen. Meneer mag een foto maken en zo. Oh, dan mogen die even op Peert zetten, op Marie. Zetten die er even op Marie. Hey, en wie, want ja, we zitten hier toch midden in een woonweek of niet? Wie gaat Ja, je, dat is koei. Daarachter is koei. Die nu wiek, daar. Ja? Ja. en wie gaat je dan gewoon met Marie, op Marie, gewoon door de straat en dan... Ja, tuurlijk. Die gaat dan, zoals ze in een trein kunnen zetten. Als ze me leren. Zo'n makpertje is dat? Ja. Heb je die zelf grootgebracht dan? Nee. Nee? Dit heb ik 5 jaar nu. Nee. Ik kom van Eindhoven. Hebben ze me gebracht. Dus. Ze hebben Marie nog ook toegebracht, maar wie ziet je dan Marie op het spoor gekomen? Van, die man van, weet het, op het internet. Zongen die allemaal op, hè. Stond er wel op. Dus heb je een computer? Nee, de man. Die man, hè.
De kleinkinder. De kleinkinder. Dat zijn de men. Dat Dat zijn de men. 3 stuk. 3 kleinkinder. 3 stuks. En die dochter van opa zou je wel eens... Dat ga je dadelijk zien. Foto. En wie al dus Marieke? Marieke is, denk 21. 21. Zit er nog goed op. Die staat er nog heel goed op, ja. Ja. Maar die wordt ook goed verzorgd volgens mij, of niet? Ja. En dan heb ik daar een kloek zitten. Met kuken. Dus verse eigens. Ja, bij de kinderen heb ik die. Met die kloek die heb ik toch laten uitbreiden en doe je gebracht. Want dan kan je niet boet laten lopen. Hè. Met de krooien, hè. Fretten ze zich op. Och, Hè. ja. In het begin. Hè. Ja. Maar ja, die moeten nog fretten. Ja. Hey, en toch nog een klein beetje... Beetje nog tuin, maar niet lang meer. Ik heb wel veel herbel gezet, maar weet het. Poetsen komen niet, gewoon naar de winkel. Dus, Maar dat is dus voornamelijk voor onszelf. zo voor zelf nog, ja. En herbelke Björnke zijn heel fijn, hè. Ja. Het is nou gruwzaam weer, hè? Nu is het goed, joh, maar die bonen die hebben we al uit moeten zien. Er is nog niks. We hebben eens erover gezet, maar ja, Te veel regen, ook. veel regen. Maar je kunt je nog wel uithalen nog? Oh, merkelijk. Ja. Ja, niet lang meer. We zijn eind 80, dus. We gaan er wel aan, hè. Dus je ziet zowat net zo oud als de fiets. De fiets was 85, hè? Ja, wel 84, ja. En weer zijn 79. Dus, Maar zolang je nog door het dorp kunt fietsen, Ja. dan is het goed, toch? ja, absoluut. Ja. En we hebben voor altijd toneel gemaakt nog. Heildamstraat heb soms gehad. In Zaster. Ja, een liturgie van de Heilige niet. Ja. Is om de 7 jaar. Ja. Heb Ja, je dat weet ik. Ja, best wel. Nou, En wat heb hebben we je... al een keer metgedaan. Nu is het de ene keer sinds 70 jaar. In 70 jaar heb je 10 afleveringen heb je meegespeeld. Ja, achter of op de wind. Dat is nog eens een mooi jubileum. Ja, dat hoeft niet. Nee? Vijf auto's niet meer op. Vers door. We hebben genoeg gevers. Ja? Oh, goed. Ja, zo'n een tunnelplank. Maar even zonder gekkigheid. Ja. Volgens mij ziet je wel eens de gastvrijheid aangeboren is, of niet? Ja, je kan niet. Als je nu toevallig, als je nu nog een uur later had gekomen worden, misschien binnen geweest. Ja? En ik niet die.